Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 19 december. In het laatste etmaal zijn bij het RIVM 234 coronabesmettingen van Zeeuwen gemeld. Dat zijn er 8 meer dan een dag eerder. Nooit eerder werden in 1 etmaal zoveel besmettingen vastgesteld. Ook zijn er 3 Zeeuwen overleden aan de gevolgen van het coronavirus. De meeste nieuwe besmettingen zijn wederom geconstateerd in de gemeente Terneuzen. Daar meldt het RIVM 38 nieuwe gevallen. De cliëntenraad van ouderenzorglocatie Stelle in Oostburg is niet te spreken over de verruimde bezoekersregeling die vanaf maandag voor alle zorgzaamlocaties ingaat. In plaats van 2 vaste bezoekers per bewoner mogen er in de nieuwe regeling iedere dag een ander tweetal bezoekers komen. Als dat tweetal maar uit hetzelfde huishouden komt. Ik ben er heel erg bang voor dat ook in de stellen, die door heel veel inspanningen van onder andere het personeel tot nu toe nog altijd gevrijwaard is gebleven van een besmetting met corona, dat het hier ook gaat toeslaan. En dan denk ik, jongens, het virus gaat straks door het vaccin wat beschikbaar komt, gaat dat virus, we krijgen het eronder. Laten we nou alsjeblieft die laatste weken voorafgaand aan de beschikbaarstelling van dat vaccin de boel op scherp houden. De cliëntenraad voorziet grote problemen en overweegt vervolgstappen om de nieuwe bezoekregeling tegen te houden. De cliëntenraad gaat in conclave bijeenkomen en dan verzoeken om allereerst de veiligheidsregio in te schakelen. Ook eventueel de inspectie en dan hopelijk dat ze het terugdraaien. Zorgzaam laat weten met de nieuwe bezoekregeling de landelijke lijn en regelgeving te volgen. De andere cliëntenraden van Zorgzaam staan achter de verruiming. Waar komen deze kleine plastic korreltjes vandaan die regelmatig aanspoelen op de Oosterscheldekust van Schouwen-Duiveland? Om die vraag te beantwoorden is vanochtend met groot materieel de kust schoongemaakt. We willen eigenlijk nu een nulmeting doen om te beginnen met schone plekken. En dan gaan we in samenwerking met de Hogeschool Zeeland gaan we het helemaal in kaart brengen. En willen we eigenlijk achterhalen waar het vandaan komt. Om zo een oorzaak aan te kunnen pakken hopelijk. Met een grote stofzuiger komt een bedrijf vrijwillig helpen met de schoonmaak van de plastic korreltjes. Waarin kankerverwekkende chemicaliën zitten. Zo zijn vandaag 4 plekken schoongemaakt. Het is geen beginnen aan met je schepje en je bezem. Dus we rapen hier dagelijks, eigenlijk elke dag. Want we wonen hier om de hoek. Maar nee, dit is zo fijn en het zit helemaal door het wier dat we besloten hebben in samenwerking met Bos om alles weg te zuigen. Als er vanaf nu weer nieuwe bolletjes aanspoelen is wellicht te achterhalen waar ze vandaan komen. Hopelijk uiteindelijk voorkomen dat dit nog kan gebeuren, want dit hoeft niet nodig te zijn. Ik bedoel dat er een keer iets gemorst wordt Allah, maar dit zijn partijen en vooral de frequentie dat je denkt er gaat ergens iets verschrikkelijk mis. Een halve marathon lopen op je eigen balkon. Lennart Zwemer uit Goes heeft het gedaan vanmorgen. Zijn actie bracht meer dan €5.000 op voor een van de plaatselijke cafés. Ja, het zit namelijk zo. Ik wil er gewoon voor zorgen dat wij, als wij weer eens met 11-0 verliezen, dat we gewoon weer naar een leuk café kunnen gaan waar we lekker kunnen drinken. Maar je had natuurlijk ook gewoon een halve marathon kunnen gaan lopen. Ja, maar je moet iets onderscheidends doen om op te vallen. Dus als ik een halve marathon ga doen, dan die deed een hele marathon. Nou, mijn knieën zijn dusdanig slecht dat ik dat niet ga wagen. Dylan Meijvogel, €10. Hartstikke welkom, dankjewel. 1100. Hey. Jij houdt alles bij? Ja, klopt. Ik tel hoe vaak Lennart heen en weer rent en dat schrijf ik hier op. We zijn vanaf maart eigenlijk al een beetje vergeten. We hebben grote zaken en we mogen nu helemaal niks meer. We kunnen niks. En ja, we zijn maar een beetje noodgedwongen gaan afhalen. Maar ja, het is natuurlijk gewoon voor ons heel slecht. Tevreden? Ja, zeker. Ik denk dat we nu richting de €5.000 gaan. Dus dat is, ik ben super blij met alle donaties en alle support, alle appjes. Super vet. Heel stil. Heel stil. Nee, het is op het ogenblik Steven knap rustig. Ja, iedereen balt, maar ja, het is eigenlijk wel de groeting natuurlijk, dus iedere vereniging. Dit is het domein van Adrie de Graaf van Kloetingen. In een normale voetbalweek vult hij de wasmachine meer dan 80 keer om alle tenues van de club weer schoon te krijgen. De Graaf mist het verenigingsleven. Tot die sfeer zaterdag, jongen, gezellig, jongen, lekker. Aan de bar, borreltje, uitslagen verzamelen, praat je over de wedstrijd en een borreltje. En dan je was toe. Ja, dat is zo. Ze noemen het wel zo is het weekend, hè. Ja. De machine dicht, 30 graden.
Zoals Adrie zijn er honderden vrijwilligers in Zeeland die nu een stuk minder om handen hebben. De Graaf vraagt zich vaak af wanneer alles weer normaal wordt. Wanneer kunnen we beginnen? Wanneer gaan we dit weer doen? Ja, het is gewoon even stil. Ja, wat ga je als eerste doen als het allemaal weer normaal is? Ja, dat zou ik wel, ja. Ik hoop dat ik wel lekker kan gaan wassen. Dat zou wel lekker zijn. Het is voorlopig nog zacht en na het weekend is het ook een paar dagen regenachtig. Het zal pas vanaf donderdag zijn dat de temperatuur omlaag gaat. Bij de kerst lijkt het overdag tussen de 4 en 7 graden te zijn. Met dan redelijk weer met opklaringen en een enkele bui. Dat weertype zullen we morgen ook hebben, maar nog wel met middagtemperaturen van 9 à 10 graden. Ondertussen is vanavond en vannacht een enkele bui ook nog wel mogelijk, maar de meeste plaatsen zijn droog. Met opklaringen, de wind is meestal matig en de minimumtemperatuur ligt rond 7 graden. Morgen dan is het wisselend met landinwaarts vrij veel opklaringen. De meeste bewolking is aan de kust te vinden en daar is de kans op een bui ook het grootst. Maar de meeste buien lijken op zee te blijven. De wind is opnieuw matig tot vrij krachtig en aan zee af en toe krachtig en komt uit zuid tot zuidwest morgen. Maandag is echt een regenachtige dag met flink wat wind. Er is ook kans op meer dan 10 mm aan neerslag. Dinsdag is droger met veel minder wind en woensdag valt er weer af en toe wat regen en dan is het nog een graad of 9. En tot zover. Meer nieuws vindt u natuurlijk ook in onze app. En ik ben zo bij u terug met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.